Dankjewel, dankjewel. Het is een grote eer en ook een genoegen om weer eens lekker over ons grote voorbeeld uit de 17e eeuw te kunnen praten. Het gebeurt niet zo vaak meer dat er een congres helemaal gewijd wordt aan Constantijn Huygens. En des te beter dat we dat vandaag gewoon de hele dag kunnen doen. En alle facetten van deze persoon, van deze boeiende persoon kunnen laten schijnen. In de sessie cultuur wil ik het met u hebben niet alleen maar over bouwkunst. Zoals deze zeg maar beleidsnota-achtige titel doet vermoeden. Maar we gaan het hebben over poëzie, we gaan het hebben over architectuur. En natuurlijk gaan we het hebben over het prachtige briefproject waar, dat Ineke tot een goed einde heeft weten te brengen. Als je het hebt over architectuur, dan heb je het over huizen. En als je het over huizen hebt, dan heb je het over steden of over dorpen. En dan kom je al gauw in het mooiste dorpje van heel Nederland als het aan Huygens ligt. En dat is Den Haag, waar hij geboren is in de Nobelstraat. En daar kun je nog steeds doorheen lopen. En ik geloof niet dat zijn geboortehuis nog te vinden is. Maar met een beetje, parfum kom je misschien een heel erg. Maar hij is altijd gek geweest op dit dorp. Op dit dorp dat geen stad mocht heten, maar wat hem betreft groter was dan de grootste stad ter wereld. Het gaat natuurlijk om Den Haag. En dat heeft hij natuurlijk bezongen voor het eerst echt groots en meeslepend en met een geweldige impact waarmee hij meteen eigenlijk naam maakte als grote literator en als vernieuwende literator in Batava Tempe. Tempe kent u allemaal wel als het Arcadische dal in het klassieke Griekenland. En als je het dan hebt over Batava Tempe, dan is het natuurlijk het idyllische plekje in Nederland. En dat is het voorhout, zou je kunnen zeggen. Waar van alles en nog wat gebeurt. Ik vind het nog steeds een van de allermooiste stukken poëzie uit de Nederlandse literatuur. Dat is één ding, zo'n grote doorbraak. En het andere ding, en daarvoor ga ik een wandeling maken, want het is een prijsvraag. En is Frans al wandelen nog te verstaan? Ik ben nog steeds te verstaan, dat weet ik zeker. Want ik wandel ook altijd tijdens mijn colleges. De eerste twee versen. Kan ik nog wel even voorlezen? Leest u maar mee. Daar staat met een hele mooie hoofdletter H. Het hele land in het klein. De wagen van de staat. Ziet u het staan? De schaven van de jeugd. En de scholen van de daad. Dat is Den Haag. Hè? Dit is een stedenstemmetje. Ik ben, zegt Den Haag, ik ben het hele land in het klein. Ik ben de wagen van de staat. Ik ben de schaven van de jeugd. En ik ben de scholen van de daad. Met andere woorden, hier wordt politiek bedreven. Hier komt het hele land bij elkaar. In de Staten-Generaal. Dat stemmetje Den Haag is eigenlijk ook al heel erg trots. Ofschoon het slechts een dorpje is te midden van die reeks van steden van Holland. En dan is er nog een citaat, heb ik ook meegebracht, uit mijn proefschrift. Dat is een autobiografie, hè? Schrijft Huygens in 1678, is hij 82 jaar, heeft hij de hele wereld gezien. De hele wereld, hoort u me nog? Ja. Dan heeft hij natuurlijk zijn educatiereizen gedaan, is hij in Engeland geweest. Is hij daar rondgereisd, hij heeft Londen gezien, hij heeft Cambridge gezien, hij heeft Oxford gezien. Hij is in Frankrijk geweest, hij is in Italië geweest. Geweldige reis gemaakt naar Italië. Ik vertel mijn studenten wel eens dat ik tijdens mijn proefschrift ook het journaal van de reis naar Venetië heb uitgegeven. En dat ik daar eigenlijk stiekem nog meer van genoten heb dan van de autobiografie. En hoezeer ik ervan genoten heb, blijkt wel uit het feit dat ik na de hand, toen ik oud en wijs weg was en kinderen had gekregen, dat ik zelfs mijn kinderen, hoe klein ze ook waren,
meegenomen heb op die reis. En samen met ons hele gezin en met nog 5 andere gezinnen die ook allemaal hele kleine... zijn we over de Alpen getrokken, precies in het voetspoor van Huygens. Dus door, het is van laag naar 2000 meter hoogte, door de sneeuw en dan weer naar beneden. En dan zo Italië inkomen. Dat is een sensatie die je nooit vergeet. Als je het hebt over parfum, nou dat is pas parfum. Dus Huygens is werkelijk overal geweest. Hij is ook aan de zuidkust in Marseille, in Hier. Benolentis Hierai heeft hij het over Hier. Bent u wel eens in Hier geweest? Daar geurt het pas. Daar heb je echt lavendel. Dus dat heeft hij gezien en dan zegt hij, als ik hier naar de overkant kijk, dan zie ik eigenlijk Afrika liggen. Zo ver ben ik al weg. En iedere keer als hij terugkomt van die reizen, is het hetzelfde verhaal. En dan zegt hij, hoe heerlijk is het om weer in Den Haag te zijn. Mijn liefste Den Haag, mijn heerlijkheid, mijn parel, zegt hij dan altijd. Dus hij is echt verknocht aan dit dorp. En dat heeft ermee te maken dat hij ook echt heeft bijgedragen aan de architectonische schoonheid van Den Haag. En daar wil ik het met u over hebben in dit kwartier. Je kunt ongetwijfeld rechtsboven de Scheveningseweg. Dat is de Zeestraat met een prachtige uitgave van Ad Lerentveld. U ziet Hofwijk met het geweldige gedicht. Dus er is iets heel moois aan de hand in het werk van Huygens. Eigenlijk altijd als hij iets architectonisch presteert, dan gaat hij daar ook iets in gedichten mee doen. Dan bouwt hij als het ware het bouwwerk nog eens een keer in poëzie. En dat doet hij ook met dit huis. We staan nu op het plein. We staan op het plein, zeg maar, we kijken het plein in en als je die bomen wegdenkt, dan zie je dat standbeeld van Willem van Oranje daar zo in het midden van het plein staan. En kijk je in de verte links, zeg maar aan de einde, zie je het Mauritshuis staan. Voelt u wel? Ja? En dan rechts van het Mauritshuis heb je nu Sociëteit de Witte, zeg maar. Ja? Dus zo kijken we het plein in. En op links ziet u een prachtig klassicistisch huis staan. En dat is het huis dat Constantijn Huygens in Den Haag heeft gebouwd. Het Stadspalazzo. Waar is het? Het is er niet meer, helaas. Het is gesloopt aan het eind van de 19e eeuw in het kader van stadsvernieuwing. Ja, zo gaan die dingen. Sic transit gloria mundi, dames en heren. Want het was wel het allereerste klassicistische huis in de Republiek, zou je kunnen zeggen. Echt helemaal volgens de voorschriften van Vitruvius gebouwd. Huygens had het gezien toen hij eenmaal van die Alpen af was geweest en door de Veneto ging reizen. Had hij het gezien. Zowel in de klassieke architectuur, bijvoorbeeld in Verona, had hij de arena gezien. En had hij met zijn eigen passen had hij afgemeten hoe die verhoudingen waren. En hij is heel erg mathematisch betrokken bij de bouwkunst. Hij zegt eigenlijk dat schoonheid in de bouwkunst niet zomaar schoonheid is die het oog streelt, maar schoonheid zit hem in de verborgen verhouding, in de welvoeglijkheid, zegt hij letterlijk. Hè? Dus in de proportie en de dispositie van de onderdelen. Nou, dat zie je hier heel sterk. Weinig ornamentiek. Het is allemaal de schoonheid zit in de verhoudingen tussen de verschillende onderdelen. Hij heeft het bijvoorbeeld ook over de schouders van mijn huis, of de ogen van mijn huis, of de wenkbrauwen van mijn huis. Het is eigenlijk als het ware gewoon een mens in al zijn verhoudingen. Hetzelfde geldt voor dat bouwwerk daarachter, aan de einde, dat is het Mauritshuis, waar die ook bij betrokken is. Want het is eigenlijk dezelfde periode. Ik dacht dat het ene huis begin jaren 30 was. Het Mauritshuis kwam er vlak achteraan. En als je die lijn door zou trekken, dan zou je ook nog eens een keer de Doelen zien. Hè? Dus het Haagse Historisch Museum, ook uit die periode. Dus echt een zichtas van schoonheid werd daar gecreëerd. Een nieuw aristocratisch stadskwartier. En Huygens mocht daar bouwen van zijn grote beschermheer Frederik Hendrik. Dat was een stukje dat eigenlijk een beetje over was in de stadsvernieuwing op dat moment. En er moest een mooi plein komen, een mooi vierkant plein. En er moest een kleine driehoek af. En die driehoek die kreeg Huygens onder voorwaarden, zei de prins, onder voorwaarden dat je daar het allernieuwste van de Europese architectuur laat zien. Zo gezegd, zo gedaan. En daar stond het voor 3 eeuwen totdat het dus gesloopt is. En misschien nog wel belangrijk om op te wijzen, dat centraal op dat fronton, die driehoek, centraal daar staat de schoonheid, de Venustas. En die schoonheid, dat is een belangrijke bouwdeugd natuurlijk, vandaag de dag nog steeds, ofschoon veel
architecten zich daar niet echt meer aan houden. Maar het is echt wel een bouwdeugd die we nastreven, schoonheid. En die schoonheid die houdt in haar hand de beeltenis van een mensje. Dus, hè, dus de mens, zoals wij in elkaar zitten, is als het ware het framework voor goede architectuur, de verhoudingen. En dus alles wat enkel is, zit in het midden. Alles wat dubbel is, zit aan weerszijden, et cetera. Nou, dus zo werd het huis gebouwd. Overigens ook een emotioneel moment, dat moet ik er ook bij vertellen. Want toen het huis af was, u weet het, u kent het verhaal ongetwijfeld. Toen het huis af was, toen trok vanaf de andere kant van het plein de familie Huygens naar het nieuwe huis. Maar er ontbrak één iemand. En u weet wie dat was. Dat was de moeder van het gezin. Hè? Susanna van Baarle, die helaas kort daarvoor was overleden. En zij was wel degene die heel belangrijk is geweest, ook in het ontwerp van het huis. Hè. Samen hebben ze, schrijft Huygens, samen hebben wij dit huis ontworpen. En nu kun je niet mee naar ons nieuwe huis. Vreselijk, daar gaat hij dan met zijn vijf kleine kindjes, zonder de moeder. Jij hebt het ons gewijd als een eeuwige gedachtenis aan jouw liefde, zegt hij in de autobiografie. En hij vindt ook dat het altijd in de familie moet blijven. Dus eigenlijk is dit een pleidooi om het gebouw weer op te bouwen daar op die plek. Nou, zoals ik zei, het thema van mijn praatje is de architectuur en de dichtkunst. Wat Huygens dan ook doet is, ietsje nadat hij het gebouwd heeft, en nadat ook het Mauritshuis gebouwd is en ook de doelen zijn gebouwd en ook de nieuwe façade van Paleis Noordeinde is gebouwd en zoveel andere dingen in Den Haag zijn aangelegd die ja, toen echt wel nieuw waren. Den Haag maakte als het ware een stadsvernieuwing door. Toen is hij begonnen met een gedichtenreeks en die gedichtenreeks die bezingt de hele binnenstad van Den Haag. Er bestaat in de wereld geen andere stad waarbij dat gebeurd is. Dat een dichter alle gebouwen, alle pleinen en alle straten een stem heeft gegeven. Zoals zeg maar Schravenhagen aan het begin van het praatje. Dus alle gebouwen, zoals het Huygenshuis en ook het Mauritshuis en ook de vijver zelf, het Voorhout, Korte Vijverberg, het plein zelf, ze krijgen allemaal een stem en ze stellen zich voor. Dat doen ze in het allermoeilijkste Latijn dat je je kunt voorstellen. Dat is echt geen Ovidius, dat is ook geen Horatius, het is nog veel moeilijker. Het Nederlands van Huygens is hondsmoeilijk, maar dan nog eens een keer in het Latijn. Dus het is echt vreselijk. Gelukkig, gelukkig hadden we bij het vertalen van die reeks hadden we de hulp van een echte dichter. En die dichter die heb ik nog gevraagd om langs te komen om u een proeven te geven van wat het is. Maar hij zei, ik kom wel even in de uitzending. Dus hier is hij. We gaan nu de stem van het Mauritshuis horen. En die stem van het Mauritshuis die heeft een pointe, zoals alle gedichten een pointe hebben bij Huygens. En de pointe die zal zijn de situering van dit gebouw. De situering is namelijk, het is gelegen in de vijver. En schoonheid komt uit de zee, toch? Precies, u bent allemaal op Cyprus geweest, Paphos. Daar, als je goed kijkt, als je op het strand ligt en je kijkt de zee in, zie je heel af en toe zie je een schelp omhoog komen en daar staat Venus op. Dat is natuurlijk een fabel, zegt Huygens. Dat is een fabel, dat zeggen de dichters. Maar hier is het echt gebeurd. Het Mauritshuis. Of men nu kijkt naar mijn omgeving en op de fraaie vijver blikt, die rimpelend in stille beving mijn voeten in aanbidding ligt. Of opziet naar mijn ornament, waarmee aanschouwelijk wordt geleerd hoe men met artistiek talent de schatten van Brazil beheert. Mijn schoonheid straalt. En ik doseer een les die ik zelfs dichters leer. Het is sinds mij geen mythe meer dat Venus uit de zee verrees. Ik dacht altijd dat hij op Michiel de Ruiter leek, maar
Dus al die gebouwen en straten en pleinen van de binnenstad, die worden bezongen in die, of die bezingen eigenlijk zichzelf in die reeks gedichten. Zelfs dat kleine bezemkastje, daar rechts van het Mauritshuis, dat onooglijke bezemkastje, dat heeft een stemmetje gekregen. En nu ga ik u echt een geheimtje vertellen dat u niet mag doorvertellen. Het dramatische eigenlijk van deze hele reeks is dat het belangrijkste of het meest iconische gebouwtje van Den Haag, namelijk dat bezemkastje, dat geen gedichtje heeft gekregen van de Huygens. Want het was in die tijd ook echt een bezemkastje. Maar je kunt geen reeks gedichten maken zonder het torentje van de minister-president. Dus ik meldde het probleem aan mijn mede-collega in Genua en ik zei, Il, we have a problem. En toen zei hij, geen probleem, dan maken we. En dus heeft hij een gedichtje in het Nederlands gemaakt met Latijn erbij en we hebben het er gewoon tussen gestopt. Wie schetst onze verbazing? De recensies waren vrij lovend over deze ongekende gedichtenreeks. En met name... Dus zoals gezegd, die reeks Haga Vocalis, dat zijn al die gedichtjes in het Latijn, die zitten nu in Stemmen van Den Haag. En ik denk dat velen van u in het publiek er wel eens misschien door de stad hebben gelopen of het gelezen hebben. In ieder geval, het komt allemaal uit de gedichtenbundel Momenta des Sortoria. En dat is een gedichtenbundel die wij niet zozeer kennen van Huygens, omdat het uitsluitend exclusief Latijnse poëzie betreft. Hè. Dus deze is uit 1644. Het bestaat echt alleen maar uit 11 boeken waarin Latijnse epigrammen zitten. Nou, dat is echt, daar moet je flink voor gaan zitten om dat goed te kunnen appreciëren. En dat is nou precies wat Huygens niet deed zelf. Daarom heet het ook Momenta, Desultoria. Voor hem desultor betekent als het ware springend van het een naar het andere. Het wordt wel eens uitgelegd als springend van het paard van de professie, dus van het schrijven als secretaris, naar de vrije momenten, het paard van de vrije tijd, om dan gedichten te kunnen maken. Typisch Huygens, hè? Zoals hij ook zijn korenbloemen noemt, want hij was heel druk bezet en het was allemaal heel nuttig wat hij deed, maar af en toe een gedichtje zoals een blauw korenbloempje in het korenveld. Zo, dat idee is het een beetje. Maar ik weet zeker dat het anders zat bij deze man, die altijd quasi bescheiden dit soort titels verzint voor zijn poëzie. Maar we kunnen zien, dankzij de nalatenschap van Huygens, die hier op de Koninklijke Bibliotheek wordt bewaard, en in goede handen is, mag ik wel zeggen, in goede handen is geweest en nog steeds in heel goede handen is, dat in die nalatenschap, in die handschriften die gaan over die gedichtenreeks Haga Vocalis, over de stemmen van Den Haag, dat hij juist op het moment dat hij deze bundel gaat maken, super actief is en dagelijks 2, 3 of 4 gedichten maakt die over... Dus hij is bijna maniacaal bezig dan met het maken van een gedichtenreeks op de binnenstad van Den Haag. Dus wat je leest in de titel is misschien niet helemaal wat Huygens gedaan heeft. En ik vraag me wel eens af of hij wel zo hard gewerkt heeft op het secretariaat van Frederik Hendrik. Want wat heeft die man een hoop nagelaten, zullen we zeggen. Maar goed. Dus daar heb je Haga Vocalis, de stemmen van Den Haag. En daar bezingt hij dus architectuur die hij ten dele ook zelf heeft bijgedragen aan de stad. En niet alleen hij, maar vele tijdgenoten waren echt bezig met het vernieuwen van de stad in de jaren 40. Nou, wat heeft dit nou allemaal in godsnaam te maken met het thema van de dag? Want het thema van de dag was toch uiteindelijk de brieven. We gingen het toch hebben over de brieven. Tot nu toe hebben we het gehad over de architectuur die u op tafel ziet liggen. Je ziet een, ik denk dat het een passer is die in de hand heeft. En volgens mij nog wat, misschien wel een tekening of een ontwerp van het een of ander. Het zou heel goed kunnen. Dus dat zou een verwijzing kunnen zijn naar de architectuur. Hè? Ook die karyatide, zeg maar, in de haard wordt wel geduid als een verwijzing naar Huygens' architectonische voorliefde voor het klassicisme. Het zou heel goed kunnen, zoals dat schilderij van Vroom. Of Parcelles op de schouw of boven de schouw, verwijzing is naar zijn kennis van de schilderkunst, et cetera. Dus het is een
Dit is echt een portret dat ze de veelzijdigheid van de uomo universalis constant huigens laat zien. Ook de globus en zijn interesses in de kosmos zie je daarbij. Je ziet de muziek natuurlijk. Maar je ziet ook een dichtbundeltje. Onder de inkpot en de ganzenveer zie je volgens mij een dichtbundeltje. En dat zou wel eens kunnen verwijzen naar bijvoorbeeld de Momenta Desertoria of de Korenbloemen of de Otia. Iets van zijn literaire productie. Nou, en dan natuurlijk hè, dus, de handeling in de voorstelling is natuurlijk de brief die wordt overhandigd. Dus we moeten het wel eventjes hebben over architectuur, dichtkunst en brieven. En dat ga ik in het laatste stukje van mijn presentatie laten zien. Dankzij Huismans Huygensbrieven. Want ga je nu naar de site toe? Nee, dat is oké. Don't worry. Ga je nu naar de site toe en je zou bijvoorbeeld een stukje gaan lezen in die brieven, bijvoorbeeld in deze brief. Dan zie je, deze brief wilde ik even laten zien. Ik zal het voorlezen, want het is misschien een beetje klein voor de mensen achterin. Dan zie je een brief die gestuurd is door Hendrik Bruno. En dat is zeg maar het slaafje van Huygens. Slaafje in die zin, die deed heel veel secretarieel werk voor Huygens zelf. Huygens zelf was secretaris, maar hij had ook nog eens een keer een secretaris. En dat was deze Hendrik Bruno. Die bovendien ook de leraar Latijn was van de kinderen van Huygens. En hij was ook degene die zeg maar het impresariaat deed voor Huygens. Deze Bruno verzamelde allerlei brieven die lezers van de Momenta Desertoria aan Huygens stuurde. En die verzamelde die en dan af en toe deed hij verslag aan Huygens wie er nu weer binnenkwamen. Welke brieven? En dus ik lees nu in de parafrase van Warp. Er zijn bedankbrieven binnengekomen van prinses Elisabeth, nou niet de minste natuurlijk, van Schotanus, van Lempereur, van Polyander, van Barleus, van Heinzius junior, van Lotius, van Sommelsdijk, van Wijngaarden, secretaris Dedel, de oudgezant van Turkije, Kindschot, Rijgensberg, noem maar op. Hè. Dus een heel scala van correspondenten die zeg maar bedankt in briefvorm of in poëzie voor de bundel. Als je verder leest in deze periode, dan vind je ook brieven van mensen die zeggen, ik heb zo gezocht naar de dichtbundel, maar kon hem nergens vinden in de boekhandel. Kon hem nergens kopen in Den Haag. En dat lag niet aan het impresariaat of aan het falen van de boekhandels, maar dat lag aan de strategie van Huygens zelf. Huygens wilde namelijk helemaal niet dat deze bundel in de verkoop was. Het was een heel erg elitair cadeautje dat hij schonk aan zijn netwerk. Het was echt een netwerk cadeautje. Dus als je Latijn las in zijn netwerk en je was een goede vriend van Huygens, dan kon je een cadeautje krijgen in de vorm van de Momenta Desertoria. Was je geen goede vriend, dan kwam Sinterklaas niet langs. En dus lees je ook wel eens van, ik heb het nergens kunnen vinden. En dan hoor je Huygens denken, ja, maar dat komt omdat je er geen gekregen hebt. Ja? Ja, ik ben bijna klaar. Ja. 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 Zou je niet zeggen? Nee. Ja, het is waar. Ja. Nee, maar kijk, wat ik je wil laten zien is dus, Bruno houdt echt systematisch bij wie dan het cadeautje heeft gehad en hoe daarop gereageerd wordt. En die reacties, die hebben we nog wel eens een klein beetje. Laat hij ze? Mazarin, Goris, Bachet. Even kijken hoor. Hier Mersenne. Oh, waar was hij nou? Mersenne, ik moest hem hebben. Ik ben hem kwijt. Was hij hoger? Ben ik hem nou... Waar dan? Toch omhoog? Ze zal echt zoeken. Mazarin. Nee, die bedoel ik helemaal niet. Leuk meegedaan. Ik bedoelde Mersen. Was het wel naar boven? Ctrl F. Het is echt niet te geloven. Hier.
Dus dan komt er een briefje van Mercer. En het is niet de goede brief. Maar daarin staat dan in ieder geval... bedankt dat ik het cadeautje heb ontvangen. En het is geweldige poëzie. Je weet precies hoe dat gaat. Het is geweldige poëzie. Kon ik zo dichten, dan zou ik de hele Descartes in dichtvorm omzetten. Dat idee is het een beetje. Dus dan zijn er van dat soort bedankbrieven. Nou, het interessante is natuurlijk dat Huygens zich heel erg... Senang voelt in dat netwerkje van vrienden, van grote geleerden die op deze manier aan hem zeg maar een reverence brengen. Wie schetst onze verbazing als hij dan een tweede druk gaat maken? Een tweede druk gaat maken. Hallo. En dan zie je dus dit is de eerste druk uit 1644, die kleine. En dan is er in 1655 een tweede druk. Dan denk je, dus hij heeft al zijn geschenkjes heeft hij kennelijk allemaal weggegeven. En heeft hij aan uitgeverij Vlak gevraagd om een nieuwe druk te maken. That's not the case. Hij heeft dezelfde oplage gebruikt die hij nog niet had weggegeven. En hij heeft net gedaan alsof er een tweede druk van is. Ja, dit is Huygens, dames en heren. Laat je geen rat voor ogen draaien. Maar nu zijn het wel 14 boeken geworden in plaats van de 11 die er aanvankelijk waren. Er zijn 14 boeken geworden en er is een voorwoord gekomen, niet alleen maar van Barlaeus, die ook al in 1644 in de eerste druk zat, maar het is ook een voorwoord gekomen van Ludovico Hugenio. En dat is zijn zoon Lodewijk. Dus hij zet als het ware zijn zoon Lodewijk in de spotlights om te laten zien. Kijk eens, hier is ook een erudiet literator die een bundel van zijn vader goed kan uitgeven. Maar wat belangrijker is... dat hij die dingen, al die bedankjes, en nu laat ik het zoeken gewoon over aan de machine, dat hij al die bedankjes gaat verzamelen in deze bundel. Dus al die brieven, hè, zoals hij die gekoesterd heeft, die krijgen allemaal een plekje in het voorwerk. En dat laat hij wel extra maken bij deze bundel. En hier heb je dan de brief van Mersenne vanuit Parijs. Die met veel plezier... Ik had zojuist mijn laatste brief aan u af toen ik, uw excellent livre ontving. Die heeft me laten herbeginnen. Dus die heeft me een nieuwe brief laten schrijven. En dan zegt hij een klein stukje verderop. Hier zegt hij het, hè. Je vous assure. Ik geef je op een briefje, ik verzeker u, que si je vois autant de genie de la poésie, hè, dus als ik zo'n poëtische geest zou hadden gehad als u, je mettrois, dan zou ik maken toute la physique de monsieur Descartes en vers. Dan zou ik de hele Descartes in vers willen zetten. En ook, ik zou, zoals Lucretius dat heeft gedaan bij Democritus, maar met meer gratie. Dat is niet omdat hij dan zo'n goede dichter is, maar omdat Huygens natuurlijk een elegante dichter. Dus het is echt een heel mooie reverence die Mersenne maakt als bedankje aan Huygens. Maar Huygens die verzamelt dat wel allemaal en die wil het maar al te graag laten zien in die tweede druk hoeveel van die geleerde vrienden die heeft. En volgens mij schrijft hij dat ook, en dat is mijn laatste woord, volgens mij schrijft hij dat ook in zijn autobiografie als hij... als hij gaat praten over zijn vrienden. Misschien dat u later nog eens een keer een autobiografie gaat schrijven. Maar dan zal er zeker een paragraaf in komen van wie waren nou eigenlijk mijn vrienden. En hij schrijft dan, als je wil weten wie mijn vrienden waren, lees mijn correspondentie. En daarom zijn we Ineke zo dankbaar voor dit prachtige project.